Helaas moet ik hem aflasten vanwege de extreem grote Rijnwetter op het terrein. Dat de mensen komen dan gigantisch vers te zitten. De telefoon stiet het net stil bij organisator Siert Wouda. Maar goed 20.000 bezoekers en 600 standhouders is de merk in Boetenpost een van de grootste in Friesland. En dus moet er heel wat mensen teleurgesteld worden. Op het eerste eeg laat het merkterrein er net min bij. Maar de Rijn had al wel zijn werk dienen. Daar komen te veel mensen vers te zitten. Met een zwier- en marktkaravaan. En ja, de mensen op het Dolleroes, dat nemen we dan de standhouders van de vlooienmerken. Ja, de rieden de sanitaar die bij zwier aanladen. We kunnen wel een peer eruit halen, maar net bij honderden. Hè. Dus vandaar dat we zijn van jongens van dit kan helaas net er ook in. Ook het festivalterrein van Oerok is wierd, dwaaltrog wierd. Morgen rennen je goed 4400 bezoekers om artiesten als Raccoon en Douwe Bob te zien. De organisatie dochter het alles om het terrein droog te krijgen. We zijn al de hele mee aan het pompen. We hebben drainage onder ons terrein. En we gaan een pomp op ons drainage afsluiten, zodat het terrein ook leeggezogen wordt. Zeg maar. En we gaan nog 1000 vierkante meter extra rijplaten besteld. En die ben je nou achter me, worden die op dit moment nog last. Het lijkt nou nog wat raar, maar morgen zit er niks meer van. En anders krijgt u gewoon het standgeld weer retour voor deze markt. Vooral in Boetenpost is er behoorlijke financiële skeer voor organisator en standhouders. Je weet, ik werk gelegen niet in het eerste om orenmeesken, om beroepsmeesken, een hele grote meesken die je mij te krijgen. En dat mag je samen even booms, afzissen. En steeds maar en hoop maar op betere tijden. We gaan een noodpad voor dit soort situaties, dus die extra rijplaten en die pompen inhuren. Ja, daar horen wij elke keer wat yield voor achter de hand en ja, dat broeken we hier nou voor. Dus skeer hebben we er zeker net van. En ja, we zijn ik uitverkocht, dus dan kan ik al hier wat meer laaien, zeg maar.